Het is zaterdag 26 juni. Welkom bij Omroep Zeeland. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Terwijl Nederland vrijwel alle coronamaatregelen vanaf vandaag loslaat, zijn onze buurlanden nog lang niet zo ver. Duitsers en Belgen hebben dan ook zo hun twijfels over het Nederlandse versoepelingsbeleid. En dan met name over het wel of niet dragen van een mondkapje. Want waar de een het prima vindt... We mogen jullie volgen. Ja, super hè. Zouden ze in België een voorbeeld aan moeten nemen? Hè? Zijn de sceptici van het afschaffen in de meerderheid. Dat gaat vielleicht een beetje te weit. Vind ik een beetje vroeg. Das finde ich ein bisschen komisch. Ich trage, wenn ich in die Läden gehe, noch eine Maske. Das ist schon lockerer als in Deutschland. Also wenn ich die Leute hier sehe, wie viele hier auf der Straße unterwegs sind, das ist schon bedenklich. Bij ons is het wel nog verplicht. Dat zou van mij nog mogen. Ich weiß nicht, ob es zu früh ist. Also ich finde es gut, wenn es generell immer noch mit Vorsicht wir umgehen und immer noch Abstand halten und letztendlich auch ja, aufpassen, dass es keine vierte Welle gibt. We zijn nu al zover, we houden vol, toch? Dat is de bedoeling. En hoewel ondernemers ook zo hun bedenkingen hebben bij het afschaffen, zien zij ook wel de voordelen. Moest je politiehandjes spelen en dat is niet leuk hè. Of ook een aantal klanten maar in de winkel laten en dan iemand moet wegsturen. Hè. Dan we er eigenlijk klanten hebben, dus ja, moeilijk, niet leuk. Nee. Het is Nationale Veteranendag vandaag. En omdat de landelijke viering alleen maar online en op televisie doorging, verzamelden Zeeuwse veteranen zich vandaag in Vlissingen. Niet alleen voor een kopje koffie en een gezellig gesprek. Veteranendag is te vieren dat je moet realiseren dat oorlog toch niet altijd even stoer is. Het is iets wat je moet doen voor je land, maar pas op. Dat moet je wel doorgeven aan de jongeren nu, dat ze de zaken in hun land heel goed moeten behartigen. Het is voor het eerst sinds corona dat de veteranen weer bij elkaar zijn. En daar zijn ze maar wat blij mee. Geweldig om weer zoveel mensen te kunnen zien en te praten en te lachen. En al onze kameraden weer te zien. En dat vinden wij erg belangrijk. Ook dit jaar gaan in Breskens de visserijfeesten niet door. Dat laat de organisatie weten na een gesprek met de gemeente Sluis. Het is volgens het organiserend visserijcomité niet mogelijk om aan alle eisen te voldoen vanwege corona. Vorig jaar gingen de visserijfeesten ook niet door. De organisatie mikt nu op volgend jaar. De Zeeuwse band Bluff moet het voorlopig zonder toetsenist Bas Kennis doen, hier te zien op archiefbeeld. Op Twitter schrijft de band dat hij oververmoeid is. Het bericht komt een dag nadat Bluff hun nieuwe EP Polaroids heeft uitgebracht. Niet een mens, maar een drone die een gevaarlijke ruimte betreedt om een inspectie te doen. Er is nu een wedstrijd uitgezet omdat er gezocht wordt naar dit soort technologische oplossingen. Het deksel wat je hier ziet, dat komt van een dergelijke distillatiekolom af. Die zorgt dat het afgesloten is en dat het proces kan plaatsvinden. Bedrijven als Yara, Dow of Oil Tanking kennen dit soort deksels wel. Ze sluiten reactorvaten of opslagtanks voor bijvoorbeeld chemische stoffen af. Toch moeten die ruimtes wel eens betreden worden voor inspectie of onderhoud. En dat is niet zonder risico's. Als er enige gassen achtergebleven zijn, dan is de kans dat iemand daarin blijft liggen. En dat gebeurt jaarlijks, helaas. Dat er iemand achterblijft in zo'n besloten ruimte. En daarom zijn alle ideeën welkom. Ondernemers die denken te weten hoe het veiliger kan, kunnen een plan indienen en komen in aanmerking voor een subsidie van €150.000. Kun je dat met sensoren doen, kun je dat met een robot doen, kun je dat met een drone doen. En de ultieme wens van de industrie is dat het niet eens meer open hoeft, maar dat je het van buitenaf zou kunnen inspecteren. Voor Daan Klomp uit Wissekerke begint morgen het nieuwe voetbalseizoen. En dat doet hij niet meer in Nederland, maar in Canada. Met zijn nieuwe club Cavalry FC start hij de komende weken op een bijzondere manier aan de competitie. Vanwege COVID zitten we nu alle 8 teams zitten nu in hetzelfde hotel. We gaan nu 8 wedstrijden spelen en dan hopen dat de COVID-regels toelaten, zodat de competitie gewoon normaal verder gespeeld kan worden.
In maart vertrok Klomp vanuit Nederland naar Canada en het werd een lange reis. Via Turkije en de Verenigde Staten kwam hij 7 vluchten en enkele weken later aan in Calgary. Het is wel een verschil hoor, als je van Wissekerke komt waar nog geen 3000 mensen wonen naar een stad van 1,4 miljoen. Dus, maar nee, het bevalt me goed. Ik heb, het team is hartstikke leuk, aardige jongens, dus goede band hebben we. De club van Klomp is een van de titelkandidaten. De afgelopen 2 seizoenen eindigde Cavalry FC bovenaan, maar verloren ze de finale van de play-offs. Door corona was de voorbereiding op dit seizoen verre van ideaal. Toch kan Klomp niet wachten tot de eerste wedstrijd begint. Ja, het is echt fantastisch om te gaan beginnen. We hebben nu 1,5 jaar geen wedstrijd gespeeld. Dus dat is ook maar hoeveel zin je erin hebt. En het gaat natuurlijk al heel rommelig worden de eerste paar wedstrijden. Omdat we natuurlijk geen normale voorbereiding hebben gehad. Het is voor heel veel jongens heeft het zo lang geduurd voordat we uiteindelijk een eerste echte wedstrijd mogen spelen. Het zal heel veel enthousiasme zijn, maar misschien dat de kwaliteit nog even tegenvalt de eerste paar wedstrijden. We hadden vandaag te maken met een slepend front boven Zeeland. En het duurde enige tijd voordat dat weggetrokken was. En dus was er sprake van bewolkt weer. En we kregen ook te maken met regen, waarbij er op de meeste plaatsen tussen 3 en 5 mm neerslag is gevallen. Niet echt bepaald ideaal weer, misschien voor een rondvaart, al werd het wel in de loop van de middag geleidelijk droog en kwam de zon voorzichtig op de meeste plaatsen wel even tevoorschijn. Boven België begonnen ook alweer buien te ontstaan, plaatselijk ook met onweer. En daar hebben we op sommige plaatsen vanavond in Zeeland misschien nog even mee te maken. Maar vanavond en vannacht is het nevelig of er komen enkele mistbanken voor. En morgen wordt het een vrij zonnige dag. En het wordt broeierig warm met maximumtemperaturen van 25 tot 27 graden. Wel blijft die lucht onstabiel en dat betekent dat we in de loop van de middag morgen weer te maken gaan krijgen met buien. Soms ook stevige exemplaren en kans op onweer vanuit het zuiden. De dagen daarna houden we een gevecht tussen een lage drukgebied boven Noord-Frankrijk en een hoge drukgebied wat net iets te ver bij ons vandaan ligt boven Schotland en de Noordzee. En dat betekent dat we voorlopig wisselvallig weer zullen gaan houden. Elke dag is er wel kans op enkele buien, soms ook met onweer en de temperaturen komen te liggen tussen 21 en 23 graden. En tot zover Zeeland nu van vandaag met ook het korte weerbericht. Straks dan ben ik weer bij u terug met het weekoverzicht. Heel graag tot zometeen.